De stille loop in verband met de moord op Mona Lisa Meinaert heeft behoorlijk wat mensen op de been gebracht. Zowel vrouwen als mannen uit alle lagen van de samenleving hebben op deze manier hun afkeuring uitgesproken over de gruwelijke daad. De loop was een uiting tegen geweld, in het bijzonder geweld tegen vrouwen. Gretel Blokland van de organisatie Team Mama vindt dat de moeders hun zonen moeten leren dat ze gevoelens hebben en dat ze mogen huilen. Steven Alfaisi, voorzitter van Doe, was er als zoon, man en vader. Alfaisi was zeer geschokt toen hij het nieuws vernam. Volgens zijn informatie hebben voor dit jaar al 7 vrouwen het leven gelaten bij incidenten in de relatiesfeer. Dat ze mogen praten en moeten praten als er iets is. Maar ook dat geen enkele vrouw hun eigendom is. Maar dat ook het weggaan van een vrouw niet het einde van hun leven is. En daarmee ook niet het einde van die andere vrouw haar leven. Laten we onze dochters gaan leren dat ze waarde hebben. Dat ze geen man nodig hebben om meer van betekenis te zijn. Maar dat ze hun eigen waarde hebben. Als het niet goed gaat met Begunu, zeg die kinderen, die dochters niet om te blijven, maar ondersteun ze. Luister naar ze wanneer ze bij u als moeder komen klagen. Want zij alleen weten wat ze voelen. En dit is nog een goede doorom. Dus, uno kan liep den, umas ma uan tak na wa umas ma probleem. Na u allemaal probleem. Ja, omdat, daarom ik me snap dat hier. Ja, als aan dit nou een nationaal sani, uno misschien ik, als aan dit nou epsanami. Ja, tak afara. Ade leja na ibakadoro. Want tide na dape tamara na ja. Dus me begunu, me ku de gefocus, me a probleem disi. Asorik ba, tak wet wan osari. I go more afara dan wet. I go om een stukje begeleiding vanuit a gezin. I begin also a sociale controle san bede na fosi mine ja san dat moro. Alfaisi gaf verder aan dat hij het initiatief toejuicht en dat als alle neuzen in één richting wijzen, het zeker goed komt. Anushka Gopal Rai van de organisatie Young Women zegt dat deze loop ook als doel heeft om iedereen wakker te schudden. En hoe schrijf ik me geen moeilijk goed schrijven omdat we dat oké okay, mine bemoei of sman om ko bemoei in mipchi libi of dati. Ik heb een sand, dat ik go baka, den boon sand sabe den a fesi meku tek den sand. Den sand sa utak an euro komoro, da we lus dati, ma meku hor den boon sani. En ete wale isi, sami abdif tak nek laaste, ja, a initiatief san teki. Verschillende initiatief, ma usori taki, taigo om wan sand sa eraka alas ma uka uroko makandra, uka snap makandra, fu feta feti disi. Me begunu, uluku saib sa inu omgeving, en Wij zijn wakker, we waren al wakker, maar met z'n allen kunnen we het veel beter. En het gaat ons lukken. Dit geeft al aan dat wij al goed op weg zijn. En zowel de kant van de dader als de kant van het slachtoffer. Allemaal, we zijn allemaal mensen. We hebben recht om allemaal een goed leven te geven. Wat er is gebeurd, is helemaal niet goed te spreken. En vanaf nu hebben we geen enkel geval mee naar geen enkel ander geval vanaf vandaag, want dit geeft ons al het gevoel. Tot zover Anushka Gopal Rai van de organisatie Young Women en daarvoor doevoorzitter Steven Alfaisi. Ze spraken gisteren voor aanvang van de stille loop die gehouden is in verband met de moord op Mona Lisa Meinaert. Het thema van de loop was stop geweld tegen vrouwen.